Strakke koppies bij de start van de 23e parenloop in Brunsum afgelopen zondag. En zo waren er weer allemaal de wereldtoppers, zoals deze Mika Kogo. Hij liep in 2009 een wereldrecord in 27 minuten en 1 seconde. En als we dan eenmaal onderweg zijn voor de 10 kilometer, zien we dat de Kenianen zich al snel samenpakken. Zij zullen uiteindelijk de eerste 5 plaatsen voor zich opeisen. De parenloop is trouwens aangemerkt als een van de 7 Limburgse topsport-events. En daardoor heeft het hardloop-evenement dezelfde status als bijvoorbeeld de Amstel Gold Race of Jumping Indoor Maastricht. Nou, het is niet alleen maar heel belangrijk voor Brunsum, het is zelfs heel belangrijk voor de regio. Het is een top-evenement. Hier is verschillende keren een wereldkampioenschap verbroken. Dus wat dat betreft, Brunsum staat echt op de kaart. Op dit moment op 2 in heel de wereld. Hoe kan dat? Is het zo'n snel parcours dan? Het is een geweldig parcours, maar vooral een geweldige organisatie. Al die vrijwilligers die dit mogelijk maken, echt complimenten. Een goede organisatie lopen geen wereldrecords natuurlijk. Wat maakt dit parcours zo snel dat er wereldrecords gelopen worden? Nou, het is gewoon een geweldig parcours. Er zit wel natuurlijk wat verval in, maar het is gewoon strak geregeld. De organisatie staat en dat is alles volgens de richtlijnen. En denk van ja, dan is het toch dat uniek stukje Brunsum. Dat voelen ze goed daarbij natuurlijk. Ja, zeker. Maar je ziet, de zon schijnt niet altijd in Brunsum, maar qua organisatie is er zeker. Nu strak in het pak, ik had wel verwacht dat die zo meelopen hier, de rundjes hiervoor waren. Ik kan niet aan alle verwachtingen voldoen. Alsjeblieft. 27 minuten en 1 seconde dus in 2009 goed voor een wereldrecord. En wat scheelt het nou helemaal? Hier komt hij, de winnaar van de editie 2011. Mika Kogo uit Kenia. De Goedlachse hardloper had van tevoren niet verwacht dat er toch nog zo'n snelle tijd uit zou rollen vandaag. Yeah, I'm very happy indeed, but I was not hoping to run faster because of I see in the morning the weather was a little different if I compare with yesterday. But when we started first kilometer, second kilometer, I see my body is responding. Then I started to push more. You sure love this track, huh? You like it here? Yeah, I like it. People cheering me, go, then make me to run so fast. You're very popular here. Yeah, really. I'm happy, and maybe when you invite me once more, I'll be here. Maybe to see if I could set my world record. Maybe I could run my personal best. Mika Kogo wint dus bij de mannen voor Mike Keegan en Mark Kipto. Bij de vrouwen wint de Duitse Irina Mikitenko. En nog geen 3,5 minuut later is het de Schindense Nadia Weijenberg die over de streep komt. Een goede prestatie. Ja, natuurlijk moeilijk, deze wedstrijd, hè. Maar lekker moe. Moe, ja. Gisteren 47 geweest, want nou 1 jaar ouder, maar voelen niks, maar mooi. Ja, maar hoe moeilijk is dat als het gisteren zo warm is en vandaag zo koud? Kan je lichaam daar aan wennen snel? Ja, ik zeg, van mij gisteren is het beste, ja. En zonnetje, bij de zonnetje, zonne-energie, maar niks anders. Vandaag is parallel. Je prestaties blijven een beetje hetzelfde, je wordt ieder jaar ouder. Wordt het niet steeds moeilijker? Het is moeilijk, ja. Maar ik ben graag al iedere week wedstrijden. Maar voelen niks. Ja, moe, voor iedereen moe. Maar lieftijd is lieftijd. Maar alleen moeilijk is echt, oh, ik ben moe, ik ben stop. Dat is moeilijk, hè. Maar bijna 30 jaar, ik ben bezig dus met sporten. Ja, maar nog steeds niet zo slecht. Waarom? Volgens mij loop je als je 75 bent nog hier de parenloop, of niet? Ja, waarom niet? Ja, dat is gezond dus. A very big applause for our friends Mika Kogo, Mike Keegan and Mark Kipto from Kenya.